hoofdpijn. Ik heb de laatste tijd enorm veel hoofdpijn. Kijk, zo. Dat doe ik uit. Like, ik heb een mini blush gekregen van mijn zus. Ziet er wel mega cute uit. Kijk.
ik weet nog dat oudere kinderen dat altijd deden bij mij. En dan deden ze ook altijd zo, ze pakten zo hun oogleden en die krulden dat zo op, dus zo of zo, en dat bleef zo haperen en dat was super eng. Maar dat waren allemaal kindjes die zo vijf jaar jonger of zo waren. Dus misschien van hun tijd. Maar ja, ik als kind, ik deed daar ook aan mee, maar dat lukte mij natuurlijk nooit. Zo die oogleden oprollen. Maar goed, ja, dat waren zo de spelletjes dat ik speelde als kind zijnde. Wat nog allemaal eigenlijk. Ja, ik weet wel, toen ik in het lagere school zat, hadden wij ook zo een spelletje. En dat was zo met geld, met muntstukken. En zo eentje was, ik heb daar zelfs, ik weet niet of ik nog een litteken heb, die is bijna weg. Maar zwart dus, dat was zo met een muntstuk. En wij moesten het alfabet, ja, ik denk dat wij het alfabet moesten opzeggen. En achter zo, dus achterom, of hoe zeg je dat? Achterom. En het Nederlands is zo slecht geworden. En dus één iemand deed zo de hele tijd. En jij moest dan zo alfabet achterom zeggen. En die bleef zo super
snap je, mijn doel was altijd om van alle titelplaatjes iets te hebben, dus alle zeldzame stukken te verzamelen. En ja, dus je hebt dan iemand en die zegt van ja, toon is uw titel, ja, dat was de titel, het titelalbum. En ja, dus we waren aan het bladeren, zijnde mijn, ik en die van haar, of ze zeldzame stukken heeft of zo. En ja, dan zag ik zo eentje en ik dacht van oké, die moet ik hebben. En uiteindelijk kreeg ik die ook, maar ik ruilde wel nooit mijn eigen zeldzame stukje, snap je? Dus ik kon eigenlijk mijn dingen heel goed verkopen om dan iets beters terug te krijgen. Ik weet niet hoe dat ik dat moet uitleggen, wat dat is. Ik weet niet of dat manipuleren natuurlijk het juiste woordje is, waarschijnlijk niet, want uiteindelijk manipuleer ik niet, maar ik weet niet. Misschien was ik op dat vlak een beetje veel te slim af, of kon ik ja, gewoon goed verkopen of dingen wijsmaken of zo, ik weet het niet. I don't know. Maar dus in die dingen was ik wel heel goed. Maar daarna, dat waren allemaal dingen in het lagere school. In het kleuter bestond dat niet. Dus ja, in het lagere school waren dat mijn dingen. Zo aan het denken of ik nog iets mis. Ja, Beyblades, of noem dat. Oh my god, ja. Er was ook een periode dat er Coco's waren. Coco's, dat waren zo mega kleine mannetjes. Zo. Maar dat spel kan ik me zo niet meer herinneren hoe dat in elkaar zat. Ja, oké. En Beyblades. Zo die ronde, ja, grotere Filippo-achtige dingen dat je dan zo moest trekken en dat bleef dan ronddraaien. En ik denk dat dat zo was het meest, ja, het spel was zo om te langs draaien of zo, nee. Ja, dat was zoiets. Oh my god, wat echt keigoeie tijden. Lol. Waren er nog dingen? Ja, dat was het. Ik denk dat ik wel niks meer heb van toen. Een paar jaar geleden had ik wel nog mijn titelplaatjes. Titel en titelina. Oh my god. Ik weet dan nog toen dat titel zo ineens mega populair werd. Er was zo een speciaal winkel. Zo, niet echt een krantenwinkel, maar zo een winkel waar dat je zo van die kleine dingen, gadgets en zo kon kopen. En ja, die winkel, er waren ook heel veel titelspullen in die winkel. En ook altijd zo mega nieuwe en mega zeldzame, snap je? Dus ik had wel echt geluk en altijd met mijn zakgeld ging ik dan een nieuwe titelspullen, nieuwe titelblokken gaan kopen. En ik had ook familie in Duitsland, dus ik ging vaak naar Duitsland. En ja, titel kwam van Duitsland, denk ik. Dus in Duitsland kon ik ook altijd mega zeldzame dingen kopen. En ja, dan was dat een beetje stoeven als ik terug naar België kwam. Maar ja, dat was leuk. En die winkel had zo een speciaal geur en dat rook zo lekker. Ook die titelplaatjes, sommige titelplaatjes hadden zo'n geur. Oh, mega lekker. En ja, als je die winkel binnenstapte, dan rook je echt zo die titelplaatjes. Dat was kei leuk. Maar ik weet niet of ik die blokjes nog heb. Ik weet het echt niet. Dus ja, ik had ook een titelpop.
relaxere ASMR. Vandaar dat ik gewoon zo vaak normaal voor de camera gaan zitten en zie wat er op mij afkomt. Maar meestal eindigt dat wel gewoon met babbelen. But yeah, it's okay. Babbelen is okay. Dus ik ben echt rimpels te krijgen. Maar dat is wel normaal voor mijn leeftijd zeker. Je hebt wel echt heel fijne huid. Weinig elasticiteit ook. Maar ja, moet ik het zeggen, eigenlijk ben ik best wel ongezond ook. Ik rook eigenlijk al langer, 10 jaar, nee nog langer. Ik rook echt al 15 jaar of zo. En ja, weet je, af en toe eens drinken en ja, niet zo vaak zonnecrème. Ik weet natuurlijk ook niet of dat zonnecrème echt helpt of niet, want sommige dermatologen zeggen van doe dat en anderen zeggen doe dat niet. Ik weet wel gewoon ook, ons eten tegenwoordig doet ook veel. Al die zever dat wij op onze gezicht smeren, dat doet allemaal veel, snap je? Want als je zo kijkt naar de 2, 3, 4 generaties voor ons, dan zie je ook dat zij eigenlijk een super mooie huid hebben. Omdat ze vroeger ook heel weinig verzorging gebruikten. En ja, eten en zo was allemaal veel natuurlijker. Veel minder schadelijke stoffen en zo. Dus vandaar dat wij er ook, ja, denk ik, iets ouder of iets ongezonder uitzien dan een paar generaties. Vroeger voor ons. En ja. En ik heb ook al zo een paar domme dingen gedaan. Ik had zo, ik denk 4 jaar terug, had ik ooit zo plexipen of plexiper of zo gedaan op mijn oogleden. En zo gezegd zou dat zo huidverstevigend zijn. Maar oh my god, dat is zo uit de hand gelopen. Dat was volledig verbrand. En die vlekken zijn eigenlijk nooit weggegaan. Zie je die vlekken? Die zijn nooit weggegaan. En ik heb er eigenlijk niets van gemerkt. En dan had ik ook een paar jaar geleden zo, omdat ik genetische donkere kringen heb onder mijn ogen, dacht ik van ja, ik ga daar, hoe noemt dat, iets voor, ja, voor de wallen. Ik ben een naam kwijt. Ja, ik ben een naam kwijt, dus ik had daar iets laten doen. En oh my god, ik heb daar nu geen foto's van of zo. Mijn ogen waren zo opgezwollen, dus dat was zo opgezwollen volledig. En mijn huid was zo hard naar het kloten, like what the fuck. En sindsdien is ze eigenlijk een beetje nog dunner geworden. Maar goed, ja, los van dat is alles oké. Maar het is wel, ja, niet zo stevig. Anyway, ik mag niet klagen, hè. Ik mag niet klagen. Ik hoor wel vaker dat mensen zeggen dat ik een mooi huidje heb en zo heb. Maar ja, weet je, we zijn nooit